De namen waard onthuld door de vrouw van Dirk Baron, Dieke Broersma, en wethouder Jos van der Horst. Ja, mooi. Ja, super trots op. Echt, ja, heel mooi. Een hele eer. Het Odense Hoes is neemt naar de stad Odense in Denemarken. Daar is het eerste inrenhoes. Een plak dat je informatie krijgt kennen over dementie. Maar belangrijker, dat neert hoegt en alles kent. Nou, heel belangrijk voor mensen met dementie die, zeker die net een diagnose hebben gekregen, die met alle vragen rondlopen. Ook mensen willen spreken die hetzelfde overkomt. Ja, dat is gewoon heel belangrijk. Dat je een laagdrempelige voorziening hebt waar je geen indicaties en dat soort zaken nodig hebt. Gewoon herinneren. Ja, en niet een vastgelegd activiteitenprogramma klaar ligt, maar je gewoon kan doen wat je eigenlijk zelf wil, waar je interesses liggen. Het is het derde Odense Hoes in Friesland. De onrin is nogal grut. Nou, we merken nu, we zijn sinds januari iepen dat er dagen binnen waarop we zo'n 15 tot 20 bezoekers hebben. Sommige mensen komen alleen nog voor een bakje koffie, andere mensen bloeien de hele dag. Dus dat is heel wisselend.